is alweer een tijdje geleden dat ik een video maakte. Dus ik dacht, het wordt wel weer eens tijd. En ja, ik ben nu net terug van vakantie uit Gran Canaria. En ik heb daar wel een aantal leuke dingen gekocht. Dus de perfecte gelegenheid om een filmpje te maken, dacht ik zo. Niet heel veel gekocht, maar ik heb wel een aantal hele leuke dingetjes gekocht. Dus ja, die laat ik graag aan jullie zien. In Las Palmas hebben ze een Pull & Bear winkel. En ik vind het normaal al een hele leuke winkel. Maar nu hadden ze dus ook nog sale. Dus ik heb wel een aantal hele leuke dingen gekocht. Voor, redelijk weinig geld. Om te beginnen. Deze top. Kijk, kun je het zien? Zo. En, het is dus een redelijk doorzichtige top. Met allemaal pailletjes en glimmertjes erop. Dus deze was nu nog 8 euro. En hij was 26 euro. Vind ik alsnog niet heel duur. Aangezien er allemaal van die kleine details op zitten. Maar met deze ben ik heel blij. Ik weet zeker dat ik deze wel vaak ga dragen. En even kijken. Wat hebben we nog meer? Dan hebben we deze top. Deze is ook redelijk doorzichtig. Hier zit alleen nog wel nog een hemdje onder. Maar het hemdje is ook te doorzichtig om gewoon zo te dragen. Dus er moet nog een ander hemdje onder. Maar deze heeft ook mooie geborduurde details erop. En ja, hij was nu 4 euro. Dus die kon ik niet laten liggen. Als je hier een jasje overheen doet, dan zie je mooi die details nog. En ik weet niet. Dit is een stijl die ik wel heel leuk vind. En de volgende top. Dit is een shirtje. Hij lijkt gewoon simpel. Gewoon een simpel gebroken wit t-shirt. Maar hij heeft mooie details met kralen op de schouders. Het is wel, maakt het net even iets meer bijzonder. En ik dacht dat deze 6 euro was. Dat staat erop. Maar hij was uiteindelijk, toen ik bij de kassa kwam, bleek hij maar 3 euro te zijn. En ik draag heel veel gewoon van die simpele witte tops zoals deze. En dan is het wel leuk als er net even iets specialers aan is. Verder kocht ik nog bij de Pull & Bear, niet uit de sale, maar deze lichte broek. Gewoon mooie lichte, strakke jeans. En zo. En het is super fijn dat deze mooi lang is. Ik ben redelijk lang. Ik ben 1,73 meter. Het is niet heel lang, maar als je bijvoorbeeld dan bij de H&M komt. Ik heb ook nog in verhouding dan een beetje lange benen. En als je dan bij de H&M komt, dan is het dus zo van hele leuke broeken. Alleen dan altijd net te kort. Hetzelfde bij de Zara, ook altijd net te kort. Dus nou ja, deze is dus mooi lang. En hier ben ik dus heel blij mee. Deze was 20 euro. Nou ja, dat is niet veel als je mij vraagt voor een spijkerbroek. En ze hadden nog veel meer kleuren. Ik ben dus gewoon fan van Pull & Bear. En ik vind het jammer dat ze het niet... Ze hebben het geloof ik wel in Rotterdam en nog ergens in Nederland. Maar ik vind het echt jammer dat het niet op meer plaatsen zit. Dus altijd als ik op vakantie ben, ga ik naar de Pull & Bear. Ook trouwens voor Tim. Tim koopt altijd, bij de Pull & Bear, als we op vakantie gaan, koopt hij schoenen. En altijd precies hetzelfde paar, maar steeds een andere kleur. Dus hij had nu, ik was nu met mijn ouders op vakantie, dus hij had aan mij gevraagd van ja, kijk maar of er leuke schoenen zijn. En ik heb leuke schoenen gevonden voor Tim. Ik heb deze bruine meegenomen. De mannenafdeling bij Pull & Bear vind ik ook gewoon heel erg leuk. En de schoenen daar zijn ook echt helemaal niet duur. Deze zijn dan, waren dan 36 euro. Normaal zijn ze 30 euro. En als je dan in de sale komt, zijn ze nog veel goedkoper. Maar ik vond dit paar gewoon heel mooi. En ik hoop dat Tim ze ook mooi vindt. Hij heeft ze nog niet gezien. Dus ik hoop het. En anders doet hij ze maar gewoon aan. Zelf heb ik ook nog een paar schoenen gekocht bij de Fund Group of zo. Zo heet die winkel. Ja, in die winkel zag ik dus deze schoenen. En ik dacht eerst, oh, wat een foute schoenen. Het zijn echt oma's schoenen. En een beetje het gevalletje van zo fout dat ze leuk zijn.
Dus toen deed ik ze aan en toen zaten ze zo lekker. Dat is echt... Ik heb vrij moeilijke voeten. Ik heb hele smalle voeten met lange tenen. Dat heb ik volgens mij wel eens eerder verteld. Maar ja, het is dus een wonder als zulke schoenen gewoon echt lekker zitten. Zonder dat ik een soltje in hoef te doen of wat dan ook. Ze zaten gewoon echt alsof ze voor mij gemaakt waren. En nou ja, mijn moeder die kwam toen aangelopen. Oh, wat een mooie schoenen. En mijn vader vond ze ook heel mooi. En nou ja, ze waren afgeprijsd van €110 naar €50. En ja, ze zijn van Geox. En ja, ik zat te twijfelen. Maar ja, mijn moeder zei, ja, het zijn klassieke schoenen. En die kan je altijd aan. En nou ja, weet ik het wat allemaal. En toen was ik gewoon overgehaald. Dus toen heb ik ze gekocht. Ja, het moet nog blijken of het een goede aankoop is geweest. Maar ja, ik hoop het. En dan zijn we alweer bij het laatste aangekomen. In Las Palmas hadden ze een grote H&M met heel veel beauty. En nou ja, toen zag ik dus dit doosje met lippenbalsem. En ja, die is niet voor mij, maar ja, het is nog een verrassing wat ik daarmee ga doen. Maar dat horen jullie nog. En dan echt als laatste, ik dacht dat dat het laatste was, maar het was niet het laatste, ik heb nog iets. Dit t-shirt van Mango. Gewoon een simpel grijs t-shirtje met zwart en wat goud erop. En ja, het is gewoon een makkelijk shirtje. Je doet hem aan met een spijkerbroek, met een blazertje. Of ja, het is gewoon een makkelijk shirtje. Dus ja, dat was het echt. Ik heb niet heel veel geshopt. Ook niet heel weinig. Maar ja, ik vond het wel de moeite waard om aan jullie te laten zien. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doeg!